Atlete Femke Pluim kwam zaterdag naar Venray om samen met ATV, de Atletiek Unie en Venray Beweegt op zoek te gaan naar de snelste persoon in Venray. Op een groene pop-up atletiekbaan kon iedereen kennis maken met het onderdeel sprint. Ik kom kinderen enthousiasmeren voor de atletiek en ik kijk even om me heen. Maar volgens mij gaat het best wel aardig. Nou, ik ben hier meer voor de tips en tricks als atleet. Ik ben zelf ook atleet, maar normaal gesproken niet alleen maar op de vlakke sprint, noem je dit eigenlijk. Maar met een polstok in mijn hand, die heb ik vandaag niet bij me. Maar ik vind het alsnog altijd heel leuk om mensen te voorzien van de tipjes van de sluier. Ja, noem eens wat tips voor de kinderen. Wat ga je ze vertellen dan? Nou, sowieso als mensen nog nooit in een startblok hebben gezeten, is dat best wel een ding. Mensen snappen dat niet zo goed. Dus dan zijn ze geneigd om heel erg naar de starter te gaan kijken. Terwijl je hoeft niet naar de starter te kijken, want daarvoor is het startschot natuurlijk. Dus je moet wachten en dan, als je hoort dat je mag gaan, focus op wat je zelf moet doen. Dus niet omkijken, geen afleiding, één richting op gaan. Nou, atletiek is een hele brede sport. Hè? Brede motorische ontwikkeling. Kijk, een voetballer die schopt alleen met de benen, tennis doen met de armen. En bij atletiek krijg je eigenlijk het hele lichaam moet gebruikt worden. Voor de werpnummers, voor de springnummers, voor de sprinten. Je bent eigenlijk het hele lichaam ben je aan het gebruiken. Dat is het mooie ook van atletiek. Sport is gezond, met name natuurlijk ook voor de kinderen, want ze bewegen veel te weinig tegenwoordig. Ja, kinderen bewegen veel te weinig. En nou moet ik zeggen dat je het normaal gesproken wel een beetje terug kan zien in de motoriek van kinderen. Dan denk ik, oh, ze bewegen echt weinig. Maar vandaag de dag doen kinderen het hier echt heel goed. En het is ook met vallen en opstaan. De baan is zacht, dus je kan gewoon gerust vallen en weer opstaan en weer doorgaan. Het is ook een beetje gewoon het spelletje proeven. En dan vind je het vanzelf leuk genoeg om door te gaan, denk ik. Ja, en ik zag een jonge dame hier voorbij sprinten en ik zag jou na afloop ook naar haar sprinten. Ja, kijk. We zien dan dat die mevrouw ontzettend snel, soepel en lenig rent. Heel veel snelheid. En dan denk je, ja, weet ze überhaupt dat er Venray een atletiekvereniging is? Dus meteen bekend gemaakt. En ik denk, misschien heeft ze wel zin om lid te worden. Het is toch mooi als je zo'n poepsnelle dame bij de atletiekvereniging weer kunt krijgen. Ja, heeft het al wat opgeleverd hier vandaag? Nou, in ieder geval, we hadden een aantal doelstellingen. Eerste doelstelling, atletiek even promoten en het feit dat er een atletiekvereniging is en dat atletiek vanaf jong tot oud gedaan kan worden. Kijk, als je 80 bent, dan ga je geen horden meer doen en polstok springen, maar gewoon rennen kun je eigenlijk je hele leven blijven doen. Tijdens het evenement werd ook een convenant ondertekend dat Venray verbindt als atletiekpartner aan de provinciale atletiekorganisatie.